Wat zit ze? Voor is op sloot. Oh, dan kom je er ook niet meer in. Nee. Hé, maar heb je, want we zagen hier net een aardige mevrouw met een caravannetje Ja, ja. achter de auto wegrijden. Ja, ja. Ging die nog op vakantie? Ja, die ging nog. Ja, tot 3 januari gaat die weg. God, er zijn dus toch nog mensen die op vakantie gaan Ja. en kennen. Kennen. En je hebt een caravanstalling Ja. achter de poort die nu op slot is. Ja, ja. Hoeveel caravans kent je kwijt? Ja, een stuk of 50. Toch nog? Ja. Kom maar route. Dag mevrouw! Ja, je hoeft niet bang te zien, u wees in het maar. Ja, nee, die ken ik ook wel. Maar ben ik geswanjeerd? Als je niet, je ziet niet geswanjeerd. Geswanjeerd? Ja, dan ken ik toch niet Ik erop. hoor Nee, niet. en dat is bij een vrouw gevoelig, dus als je niet wilt, Ja. Houd ik maar met ja, want geen huur bij jij. Ja. Hoe lang doet je dat al? Caravanstallen? Ja, 40 jaar. 40? Ja. Dan ziet je er op die mee begonnen. Ja. Waarom ziet je begonnen met caravanstallen? Ja, er is zoveel plaats achterop. En is dit altijd een boerderij geweest? Ja. Gestopt met boeren? De pap is gestopt met boeren en dan, dus heb ik dat kunnen huren of kunnen kopen dan van mijn ouders dan. En Ja. zodoende. Dus ik word de jongste, goed er 7. Dus dan, die anderen ouden allemaal in huis, dus zodoende heb ik dit dan. Heb je hier even slecht getroffen? Ja, ja. En dat was nemers van de broers of zusters Ja, die die... ouden allemaal in huis dan. Dus Ja, ja. zodoende. En even kijken, huurt dit er ook bij? Dit ja. Ja, dit niet, maar dat is wel vroeger bijeen geweest dan. Oké, dus het is nu de van de hier, poort ja. en dit. Ja, ja. Vanaf de oorde. En dat is niet van u? Nee, nee. Oké. Dus in 78 is dat van één afgedeeld. Wat een mooie... dat moest wel goed lezen. Dekkers. Ja, Kester. ja, Dekkers, dat ziet je. ja. En Kester is de vrouw. Ja, ja. Ja. En de voorletter is een J. Ja, dat is voor Jan. Jan. En de M stiert voor? Ja, maar is voor Marita. Mariet. Oké. Mogen we op veilige afstand even bij jou onder de dingen gaan staan? Ja. In verband, dan krijg jij ook geen druppeltjes op de lens. En dan moest ik misschien een lampje aanmaken, Sander. Kijk, dit is wat een... De dekkersdreef. Oh, je hebt ook nog een eigen stroot. Nee. Hier is het vanavond geleerd. Dat is wat... Jou, wie hoort dat er staan? Ik weet niet, het lag in de container lag dat. Ah, mooi. Hé, maar waar komen die caravans nou? Oh, die komen dan door of zo. Achterdoor, ja. Het is wel, als ze die caravannetje kunnen halen, het is wel een... Nee, maar dan zet ik gereid hier. Oh, dat doet geen. Ja, ja. Dat, Maar meneer Dekkers, moet je dan niet het ganse jaar door toezien? nee. Je moet hem minimaal 2 dagen van tevoren bellen, hè. Ja, Als ze hem komen halen. minimaal 2 dagen van tevoren. Ja. Dus dat spreek ik met de lui af. Maar dan gaat je dan zelf niet op vakantie? Jo, die gaan wel, ja. Maar dan laat ik de lui weten wanneer dat ik weg ben, hè. Als zo. Dus, en dan moeten ze zich dan van tevoren komen halen, hè. En dat doet je dan via een mailtje of zo? Nee, dat doe ik via de telefoon. Zo weet ben ik nog niet. Oh, dus dan belt je die allemaal? Ja, de meesten laten me al weten dan van tevoren van rond de vakantietijd, hè. Dus wanneer dat ze hem nodig hebben. Hè. Ja. En heb je zelf ook een caravan? Ja, ja. God je er nog altijd mee weg, hoor? Zeker. Ja? Zeker. Waar gaat je zelf het liefst naartoe? Hier in Limburg, of in Nederland. Oh, je ziet een echte... Ja. Ik blijf in Nederland campagne. Ja, nee, maar hier in Limburg ben ik heel veel. Gewoon ik heel veel. Dus, en dan ook weer aan. En dan woont je al op zo'n mooi plekje. Ja, het is pas als ze terugkomen zijn. Gul is een mooi plekje in Limburg. En wat zien ook favoriete plekjes in Nederland dan? Ja, dat is gewoon meestal waar een fietsierdaagse is. Ah, Dus, en dan, gewoon,
Je is dikker naar dezelfde. Groningen, dat zeg ik, het is juist op de grens van Limburg, Brabant. Ja, Sint-Anton is ten ook door. Hè? Ja, daar ben ik Vierlingsbeek, Groningen, ja. daar zit ze. Ja. Ja. Dus daar ben ik een keer geweest met een Venray, toen de fietsvierdaagse. En toen ben ik dan toen ik ben gewoon eens teruggegaan dan gewoon. Hè. En hier beriet mij. Ja, dat zie ik. Ja. Oh, dus je fietst je altijd met z'n tweeën. Ja. Ja, met een. Ja, en- sinds een maand met allebei elektrisch. Ik heb altijd gewoon gefietst, dus zonder ondersteuning dan. Maar is dat dan ook zo dat als je een elektrisch fietst, dat het voor de andere heel moeilijk is? Ja, maar het moet zich er mega aanpassen. Hè. En op een gegeven moment word je dat muug. Ja. Nee, maar ja, je hebt een maand, is toch gemakkelijker dan elektrische. Hè. Dus doordat ik niet meer werk, zal ik zeggen, fiets ik veel minder. Anders fiets ik altijd naar werk. Dus het moet een elektrische hebben voor mijn bier te houden. Hè. Wat heb je altijd gedaan qua werk? Onderhoudsbankwerker. Onderhoudsbankwerker. Ja, of onderhouds, ja, op een fabriek dan. Hè. Ja, even zonder namen te nemen, reclame te maken, maar Ja. wat is een onderhoudsbankwerker iemand die niet alleen onderhoud duurt, maar ook op de draaibank de dingen zelf kan Nee. maken? Ja, dat ging ook dan, ja, maar onderhoud van het bedrijf, hè. Ja. Zo doen. En met hoeveel man deed je dat? Dat deze lijn dan, hoe was het met schichten dan, hè. Dus met 4 man deed ze dat, dus dat zeggen ze, iedereen al een eigen schicht dan, hè. Ook, Dus Zo te vroegschicht, middagschicht, nachtschicht en dan een week overdag, hè. Was dat- Half 4. was dat niet altijd ruzie over wie de nachtschicht moest doen? Nee, Vond je niet vervelend? nee, ook niet. Oké. En de nachtschicht die begint dan? Om 10 uur, ik moet denken, het is met 5 uur rood, dus 10 uur, op vakantie 5 uur. En dan tot 6 uur, en dan van 6 tot 2, en van 2 tot 5, van 2 tot 10, En wat wordt je lievelingsschicht? nachtschicht. Toch? Hm. Waarom? Lekker Oh. rustig? En dan was overdag niet te werken en s'nachts niet te slapen. Ja, maar dan sleep je overdag dan? Of, Ja, zie je, ja. Ja? Oh, dat vond de vrouw zeker ook wel leuk. Ja. Had ze geen last van nog. Nee. Maar is dat niet zo, dat huur ik wel eens, dat wie ouder dat ze wordt, Ja. wie Ja. moeilijker dat het wordt om die nachtschicht te doen? Ja. Maar wie over tot zijn woord, zal ik zeggen. En dan, wat moet ik zeggen, van 60 tot 64. Gewoon een tijd dat ze immer op tijd op het werk moesten. Dat vond ik het aardigste dan. Hè. Ja? Ja, de plicht dan. Hè. Heeft dat er dan ook mee te maken dat ze al een beetje richting Ja, die een pensioen aan het denken dat is? denk ik best, ja. Wie was dat voor dan, 5 jaar geleden, om gans te stoppen met werken? Ja, ik heb hier genoeg te doen. Hè. Is dat, dat is eigenlijk dan wel Ja, een makkelijke overgang geweest? Ja, zie ik. Dat is, en ook door dat ze schicht loopt, zal ik zeggen. Dan, ja, en een dag is maar 24 uur dan. Maar je moet 8 uur werken, maar ik werk bij andere tijdstippen zijn er met half 8 veren. Ja. Dus best, ja, moet ik zeggen, veel vrijer. En dit is natuurlijk een hoes. Ik moet zeggen, het ziet er ook allemaal uit om door een ringsje te halen. Nou ja, ik neem aan dat je wel trots ziet op wat je... Ja. En een bijzondere plek natuurlijk, omdat Ja. je ziet ook hier geboren Ja. Enigste van de 7. als eindigste van de 7. Ja. En je ziet de jongste, Ja. Wie was dat vroeger om de jongste te zien? Ja, daar weet ik niet meer zoveel van. Nee? Nee. Of ja, niet meer zoveel. Nee, ja, het oudste wordt daar dan jaar ouder. Hè. Oké. Dus Maar ziet je verwend? ja, wie die ouderen zeggen voor mij, ja. Die shoppen wat weer. De meeste is er nog meer van gekregen hebben. Die shoppen Oké. wat weer hebben gehad van de klomp. Maar je hebt wel een leuke jeugd gehad. Ja, zie. Want je hebt dat ook nog meegemaakt, Pap boerde. dat pap boeren. Tot 15 jaar. En toen is pap gestopt dan.
Wie is dat 5, zeg maar. Dus je hebt ook nog wel wat op de Ja, boerderij, zeker. ja? Wat hartige koeien? Kun je van alles houden. Gemengd bedrijf. Ja. En, Iedereen woont zich met de stalmeester en dan morgen ik pas de boosje vervuld te nemen. oh, dus dat was voor ook een uitdaging om de stal zo snel mogelijk goed gemest te hebben. En ja, dan kost het met zijn vriendjes op stap aan. En die vriendjes, die hoefden geen stal uit te mesten. Nee, Dus nee. geen woorden had die te laten de aansloot. Oké. Maar was dat wel leuk om te doen? Op de boerderij ja, mee helpen? dan vind ze het leuk. Tegen, als ze dat moest doen, dat ik zeggen, dus maar achteraf, ja, ja, dat moet ik zeggen. Ik weet niet wat ik zo op moet zeggen. Op het moment zelf was het niet Nee, leuk. nee, leuk. Ja, dan nee. voelde het als een straf, hè? Ja, dat veel, ja. Was het wel gezellig altijd met 7 kinderen? Ja, thuis? zeker. Dat Ja? we altijd willen hebben in de brouwerie. Ja. Oké. Het is nou een rare tijd. Ja. Het is een hele rare tijd. Heb je dit jaar veel gemerkt aan het verloop met de caravans? Dat Ja, mensen... ze zijn niet allemaal in de weg geweest. Ja. Ja? Ja. Helemaal. Zeggen, dus er zijn dus een stuk of 4, 5 wat gaat niet weg geweest. Hè. Dus dat, je wordt normaal dan 2, 3 keer per jaar gewoon. Hè. En zelf? Ziet je zelf? Ja, ik ben zelf nog 3 keer weg geweest. Toch nog? Ja. Ja, dan waren we een week, zal ik zeggen. Hè. Gewoon nog even uit de dagelijkse sleur te zijn. Ja. Zeker nog. Nou ja. En je ziet niet angstig dat er gaat gebeuren, dat je ergens besmet raakt of zo. Ja, probeer je nou zoveel mogelijk nog te houden. Hè. Nou, Dat, dat boerenverstand wat je van vroeger goed meegekregen hebt. Ja, dat is wel heel belangrijk. Oh, en ik zie dat er ook wel eens kleinkinderen over de vloer ja, zien. we hebben dus 8, dus 3 dochters heb ik dan en 1 dat is 4.